In deze AI-tutorial leg ik je uit hoe je van een kindertekening een meesterwerk maakt. Ga naar aistudio.google.com. Kies het Nano Banana model. Zoek de tekening op die je wilt omzetten naar een meesterwerk. Beschrijf hoe het meesterwerk eruit moet komen te zien. Belangrijk, vermeld ook dat alle elementen op dezelfde plek blijven. Zo weet je zeker dat straks alles terugkomt in je nieuwe afbeelding.